Verstappen. Ja, nee. Hallo. Wie vonden dit zo leuk? De Eimer bij Joch en de brievenbus. Ja. Dat is meneer Verstappen. Ja, wij kijken altijd naar Goeiedag. collega's, maar dat wij er nou opkomen. Ja, nou... Ja, dat weten we van tevoren ook niet. Oh, dat weet je niet? Nee. Dus dat heb je in Emmer gedaan? Je rijdt Dat gewoon, heeft een Emmer gedaan, ja. Oh. je rijdt gewoon in mail rond dan. Nou ja, we rijden de ganse provincie door, hè. Ja, dat weet ik. Ja, ja. Ik kom en vooral, ja, dat is waar. En ja, wat er op de zijkant staat, Ja? tijdelijke brievenbus in Ja. verband met broedende vogeltjes Ja. in onze eigen brievenbus. Ja. Maar er zit nog in de Eimer wat staat er dan bovenop nog? Hier, post alsjeblieft Hier of post iets? af. Hier post alsjeblieft. Oké. Maar de post doet hem er goed in, dus... Ja, ja. last van. Dan hebben Wat ze staat er- allemaal, wat staat hebben ze er allemaal in? meteen begrepen. Wat staat er in mijn zeggen? Koolmees. Oh, jij hebt het gezien, ja. Ja, dat weet je zeker. Vorige week had die 4 rijkjes, ik heb er nog niet meer gekeken, dus je kan er nog goed 7 hebben. Weet ik, je kijkt ook niet meer. Nee, ja. Dus... Is er niet de verleiding om toch stiekem even te spieken van... zien ze al loot Ja, gekomen? nee. Dan moet je even de sleutel pakken van de brievenbus. Ja, niet dat we het Nee, nest verstoren dadelijk. Daar maar- hopen we ook niet, nee. Dus, je zag een auto komen zitten, gehad volgens mij de auto van de Rabobank. En die hebben ook zo'n gele sticker erop. Nou, daar zien we blij mee dat we met de bank vergeleken werden. Wat mee? Nee, ik meen dat de auto was van de Rabobank, zeker. Nee, kom maar niet hier. Maar verstoren we nou het nest niet? Het blijft nog goed bij me. Al zo. Je moet de film aan die kant zetten. Ja. Je moet hier omdraaien, je moet ook eens door, denk ik. Dat allemaal opzetten. Door het dijkjes. Nee, zit er niet op. Nee, zit er niet op. Kun je ook leggen, zet je nou mee? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, kijk. Oh, kijk. Dan mag het wel dicht. Mag je wat echt? Ja, je zit er toch niet gerust op, hè? Nee, ik ben Stel- graag dat je weet dat je niet meer terug Hier staat gewoon. Hier, post alsjeblieft. Ja, dat is een idee van de buurvrouw. Dat is een idee van de buurvrouw. Die had een emmer. En toen zei ze, dan doe ik er wel een sleuf in maken. En die had hem dan... Is dat die buurvrouw? Nee, die buurvrouw. Oh, die buurvrouw. Die buurvrouw. Oh, dat zien net ook van die dierenliefhebbers. Ja, dat is nog een jong buurvrouwke, dus die... ja, die wie vindt het hebben ook wel geen dieren? leuk. Je hebt Jawel. geen dieren. Hè? Ja, ja. Koolmees. Wij wel. Ja, koolmees. Wij hebben wel Ja. dieren. Achter thuis, moet je maar eens gaan kijken. Oh, mucht, hè? Bij ons. Je mag gerust. Ja, maar ik ben niet kapot, want als het allemaal op televisie komt. Ja, maar die hoeft toch niet te weten. Laat het wel weggehaald, hè. Ja, Ja, dan kom maar als je achter. dat liever niet wilt, dan... Ja, kom maar. Ik doe hier de deur dicht. En dat is ook hobby. De dieren. Kakatoes en... Kakatoes. Kijk. Dat is dus zeggen, dit is meer dan een hobby. uitlopen, hobby. Leuk. Maar wat is nou het verschil tussen een kakatoe en een papegaai? Ja, dit is in de kakatoe. Hier zijn een koppel kakatoes. Die hebben jongen. Hier zitten weer andere. Dat is de bergpakiet. Dat is wel een... Dat is Daar zit een koppel kakatoes. Die zitten boven in. Die hebben eieren. Die hoort nou, die hoort ons praten. Die kinderen kunnen even kijken. Die denken, waar was wat die zie- hier voor andere uit? Wat zien die mooi. Maar goed, ga je er ook mee naar... De doorstelling? Ja? Nee, heb ik wel gedaan. Dat doe ik nooit meer. Waarom niet? Ik heb 20 jaar gedaan. En dat is in november. En dan zitten die vogels 5 dagen in die zaal. Die werd op 20 graden warm gestokt. En dan komen ze hier buiten rond hemelvaart. En dan is het en dan vriezen ze 's nachts. Dat verschil van 20 graden. Want dat is, Daar kan die vogel niet tegen. Is niet goed. dus dan zien ze mij wel eens kapot Ja. gegaan als... Ja, en dan krijg je ziekte en dan stress. Dat is die jongen die vliegen bepaald uit. Dan hebben ze voor een deken gehangen. Want die vliegen heel hard tegen die draad aan, hè. En dan is het pad. Dat is alles eronder meer. Kijk, dat water dat heb ik zo gemaakt. Kijk. Hoe nou weer daar? Briljant! Hè? Maar 20 jaar heb je tentoonstellingen gedaan, maar wie lang zit je dan überhaupt dan met vogeltjes bezig? Oh, net lang hier gewoon 43 jaar.
wat is toch... Waarom Dat is hobby. Dat is hobby. Maar waarom vogeltjes? Je geen een hond bijvoorbeeld? Nee. De honden moeten 3 keer per dag moeten weer gaan wandelen. En, ja, hier heb ik ook werk bij. Dat vind ik een mooie hobby, dat maakt niet uit. Ik ben nou thuis in de fut, dus... Oh, kijk, wat is dit? Dat is een penantrosella. Een penantrosella? Ja. Maar is dat dan... Is dat een koppel ook? Een koppel. De vrouw zit binnen in die kist met 3 jongen. Ik zal het wel buiten jagen en dan komen ze hier... Groot geen maar wat, Nel. Ik kom nodig op televisie. Hé, maar... Nel? Nou doet hij dat al 43 jaar met die veugeltjes, hè? Ja, eerst staan we hier alleen maar knarries. En nou de hand is er allemaal bijgekomen. Uitgelopen hobby. Dus. En als we nog meer plaatsen, dan gaan we nog meer hokken. Maar dat doen we niet. Ja, buiten heb je de papegaai en binnen heb je de mamagaai. Ik ben de mamagaai. Dat zit je altijd. Ik ben de mamagaai, dus... Maar dan zit je ziet er in mij gegroeid, denk ik. Of ja, niet? maar eerst in het begin kende ik ze allemaal van naam, maar dat weet ik al niet meer. Ik kan het niet allemaal meer bijhouden, hoe ze heten. Een paar ken ik er wel. Prachtrosella's, kakatoes. Die roze dan met die witte, hiervoor. En dat is een bergparkietje, dat weet ik dan ook. Maar wat vind jij de mooiste? De koning. Ik zit echt met de kippen. Hier neer, denk ik die niet zien, denk ik die. De koning? Koningsparkiet. Die zit hiervoor. Oh, wat had ik nog niet hier langs komen. Die zit hier in dit hok. Hier. Oh ja. Hier, kijk. Oh ja. Hier hoor je dat. Is dat nou het menke of het vrouwtje? Het mensen zitten bij de vogeltjes zomer als vrouwtjes. Jammer. Maar dat is toch. Ja, dus zou je eigenlijk misschien eerder denken het is andersom. Maar is dat Nee, een indruk nee. te maken dan? Denk ik. Maar dat is de koningspakket. Ja, die kakatoes vind ik ook wel fijn. Maar die vind ik eigenlijk het mooiste. Van kleur en alles. En die zit er alleen? Nee, die zijn broeien. Dat is ook in een kakatoe. Zie, dat is een jongen. Och, Pascal, kijk. Achter dit jongens. Dan gooi ik met mijn... Oh ja, Die vergeet ik maar. dit biedt wel van zich af, hè? Ja, dat moet ook. Dat moet ook. Prachtig. Ja, ja. Hij is het er niet mee eens. Nee. Dat is vreemd, hè. Dit komt er nou op televisie vanavond, of? Nee, dat duurt nog even, maar dit is wel... Oh, Allemaal een ringje, hè? oh ja. Maar waarom moeten ze geringd weer? Moeten, dan weet ik, als je naar voren komt ergens, Ja. dit jaar zijn blauwe ringjes. Vorig jaar oranje, volgend jaar zijn ze zwart. Als je nou naar voren moet hebben van 2 jaar, dan hoef ik niet te vragen hoe oud die is. Dan kan ik kijken, oh, die is Aan de kleur. de zwarte ringjes van vorig jaar. Oké. Als je ze niet ringt, en je koopt die vogel, ja, die kan 3 jaar zijn, maar die kan er ook 12 zijn. Dat weet ik niet. Ik kan ze ook niet allemaal kennen, hè, manneke of vrouwtje. Er zijn erbij, dan moet je voor 3 verkjes trekken. In een envelopje doen, opsturen naar Duitsland. 4 dagen nog een keer bericht, DNA. Man of vrouwtje. En dan kent je met al onze ervaring kent je het niet. Ik kan er zelf... Nee. Die kakatoes, al zijn die 30 jaar oud, dan weet je nog niet wat man of vrouw is. Kan je nooit kennen. Die moet je laten seksen. En dan krijg je een certificaat bij. Ja, En dan komt erop staan. Mannelijk, vrouwelijk. en dat zuust ze dan ook op het ringskip. Nee, ik moet een ringnummer. Ik moet 3 verkjes plukken bij die vogel. Ja. De ringnummer moet ik opschrijven. In de envelopje doen met die verkjes. En dan krijg je 4 dagen nog een bericht, certificaat. Er staat dan op man of vrouw. Penantrosella of kakatoe op. Maar had deze dat ook al? Een certificaat. Deze soort die kan ik wel kennen. Deze manneke, die kan ik nou wel zien. Dat zie ik aan de kop. Aan de kop. Ja. Een vrouwtje in een smalle kop. Hé, maar vogeltjes leggen eitjes en dan Ja. worden het meer vogeltjes. Ja? Wat gebeurt er met de vogeltjes die geen eet? Blijven die allemaal heen? Nee, die gaan weg. Een handelaar of iemand die een koppel wil hebben. Maar 30 jaar geleden was dat veel... ja. Oudere mensen vallen af en de jeugd begint niet meer. De jeugd die wil dat niet. Die willen geen vogels meer. Kost te veel tijd? Nee, dat willen ze niet, die tijd. Te veel tijd, te veel... Nee, dat willen ze niet. Nee. Wat vind jij zelf de mooiste? Ik voor mij... Ik zal hem hier dadelijk ik zal hem wel buiten jagen, die hier zit.
Die heel jong is, maar dat vind ik de mooiste gekleurde. Dus niet de koning. Nee. Ja, dat ook wel, de koning, maar... Ah ja, dat... Als dit geen bonte verzameling is, dan weet ik het niet meer. Hallo. Ja, ik moet zeggen, ik vond deze wel heel erg mooi idee. Wat was het nou, een Rosella? Kom maar, ik heb er niet binnen gehoord. Goh jongens, wij hadden het gedacht, het begoes met een koolmeesje. Wat natuurlijk ook een heel mooi veugeltje is. En ik is er zo wat te zien. Ah, door is hij gebleven. Wat gaat er nou doen? Die heeft de prachtroselle, die heeft volgens mij ook jong. Af en toe werd de mama ga je ook niet wat... Nee, dat weet de mama ga je ook niet wat je gaat doen. Hier zitten de gewone partietjes en de valken. Hij kent ze wel allemaal binnen. Nee. Ja? Ja, die Harry wel, die vogels wel. Ik meen, je bedoelt dus allemaal in de naam, maar nee, dat niet. Oh, dat hebben ze niet. Oh. Nee, gewoon partietjes. Deze is al geboren. Oh, Pascal. Oh. En dit zijn kanaries. Valkpartietje. Valkpartietje. Dat is allemaal eten hier in die krop. Dat broodje is allemaal eten. Dit is helemaal meer, dus wat dikker. Kijk, kan ik ook zien. Oh, dus nou kan ze nog goed bijhouden of ze eten of niet, hè? Dat is wel goed. Nee. Geweldig. Kan ze wat terug? Ja. Ja, anders krijg je het koud, hè? Zo weer hebben we nog niet belast van dingen.